Het koude waar van de laatste tijd is net alleen onaangenaam. Het had ook zijn invloed op de natuur. De afgelopen jaren hebben we best wel wat warm weer gehad in het voorjaar. Als je dan naar buiten ging en je ging langs de eerste bloeiende planten, en dan moet je vooral denken aan wilgen en sleedoorn en speenkruid en klein hoefblad, dan zag je daar heel veel insecten. Dan was het echt gezoem van insecten, van wilde bijen, van zweefvliegen, van allerlei andere vliegjes. Dat is nu eigenlijk niet. Wij kijken er ook heel erg naar. En toen de 20 graden er eenmaal was, toen was het eventjes feest. Toen gebeurde het allemaal, toen was het allemaal actief. Toen vond je wel op één wilg meer dan 10 soorten wilde bijen, hè, waar het eigenlijk zo slecht mee gaat. Ja, en nu is dat anders. Nu is het echt zoeken naar en wachten tot er weer een zonnestraaltje tussendoor komt. En dan hebben ze weer even tijd om actief te zijn. Op de lange termijn kan dit ook effect hebben. Kijk, een jaartje dat het wat slechter gaat, kan een insect over het algemeen wel relatief aan. Hè? Dan, volgend jaar kan het dan weer herstellen als het normale weersomstandigheden zijn. Maar als dat weer de hele tijd jojo't, heel warm, dan weer heel koud en dan weer heel warm en het ene jaar is het andere jaar niet. Ja, sommige soorten kunnen er heel slecht tegen. Dus generalisten, de soorten die overal voorkomen, die heel snel aanpassen van de ene plantsoort op de andere plantsoort om daar hun voedsel te halen. Daar gaat het over het algemeen wel goed mee. Die kunnen op zich wel snel aanpassen. Maar insecten die specialistisch zijn, dus die echt één plant nodig hebben, die alleen maar 1 week in het jaar vliegen, specifiek op bepaalde zonnestraalomstandigheden om het zo maar te noemen. Ja, daar kan zomaar een probleempje optreden als volgend jaar ook zo anders wordt. De insecten binnen er wel, maar we sjuggen ze net. Vooral die wilde bijen zijn heel erg onder de aandacht. Nou, die zitten vooral onder de grond nu. Dus die maken een nestje in de grond. De zandbijtjes op dit moment. En ja, die wachten eigenlijk tot die zonnestraaltjes erop komen. Totdat ze voelen dat het warmer wordt. Dan komen ze eruit. Een beetje opgewarmd. En dan gaan ze dus naar de nectarbronnen om vervolgens hun voedsel te halen voor hun nieuwe jonkies voor volgend jaar, de generatie. Het is wel leuk natuurlijk om als mensen te gaan kijken. Hè. We zijn natuurlijk steeds meer van belang dat er heel veel waarnemingen van komen. Dus steeds meer mensen kijken naar insecten. Dat levert een hele hoop data op. En die data, ja, daar kunnen we beter mee begrijpen waarom insecten vooruit gaan, achteruit gaan. En eventueel daar regionaal kijken wat we daaraan kunnen doen.